Hallo en welkom weer bij een nieuwe videoles van Verberta. En deze keer gaan we kijken naar vraag 8. Als je op de top van berg A staat, dit is de top van berg A. Welk deel van berg B zou je kunnen zien in de weerspiegeling van het meer? Kijk, dat noemen ze abstracte tekeningen, dat is altijd leuk. Maar de truc die je hier zou kunnen gebruiken, dat zijn er twee, dat zijn twee opties. De makkelijkste vind ik echter nog steeds, we maken de spiegel wat langer. En de afstand van bovenaf gemeten meet ik weer naar de onderkant. Dus het spiegelbeeld van de berg waar ik op sta, niet dat ik normaal wat aan heb, maar het spiegelbeeld van die berg staat aan de andere kant van de spiegel, hier aan de onderkant. En als ik dat weet, dan kan ik in één keer gaan zeggen, goh, als ik nu in het meer kijk, dan zie ik precies de bovenkant, precies de onderkant. Wauw, ik zie dus gewoon de hele berg. Dat had ik niet verwacht. Maar het werkt wel. Ha, mooi. Goed. Gaan we door naar vraag 9. In de volgende video trouwens.